Hello guys, magpunta tayo sa Hector guys. Nice weather. Mag-deliver tayo ng cake. O, tingnan nyo guys, ready na. Ooh, ngayon ang ngayon ang spring talaga, March 21. Ngayon ang umpisa ng spring. Oh, nice weather. Ganyan talaga ang spring guys. Mainit pero minsan mag-ulan, pero ngayon talagang spring, mainit. O, tingnan natin ang parang nag-blurred siya, nag-blurred. Natin ang hindi maganda ang camera. Punasan natin, punasan natin. Tingnan natin, malinaw na. Pinunasan na natin. Pero kasi against the light dito. Pag na yan, magdahon na yan. Mga after 1 week, magdahon na yung mga kahoy. Dito, mga sundalo ito dito guys. Sundalo, tingnan nyo yung coral. Sundalo yan dyan. Ang ganda yung building. Building nila, o tingnan nyo guys. Radar siguro yun. Tingnan nyo guys. Pagdating natin sa bahay, upload ka agad kasi puno na. Nagreklamo na ang ko, Google Photos, puno na daw. Upload ka agad. Tingnan natin. Green na Jude. Green. Ready for planting. 12 kilometers 12. That's not so bad. Vente van flikken. Flikken zitten nogal op de weg. Yeah. Cake car is mga sundalo yan dyan guys. Ang tawag dyan, kampo dyan. Kampo ng sundalo. Sa Belgium. Hier is het einde van de trajectcontrole, Shanti. Oh, na-traject Je mag control. maar 70 rijden. Nandun yung camera. O, tingnan nyo guys. Je mag maar 70 rijden. Yan, pangalawang camera. Dikke camera's al. Bravo Gate. O, tingnan nyo, Bravo Gate. Sundalo. Mga ng sundalo. Ay, that's not so 12 kilometers. Look at that Chiverder. Mga ng kahoy. Ibintayo nila guys para pang Na een 300 landscape. meter neem de derde afslag op de rotonde. Diyan sa unahan guys, may magandang rotunda guys. Maganda ang rotunda nila, parang sa Olympic. Tingnan natin guys yung rotunda nila pang Olympic. Yung parang sign ng Olympic, tingnan nyo. Ang rotunda. Welke richting? Door. Niet Door links. ni. Ayun, mag-selfie na links. Dat is richting Peren. Neem de derde afslag. Gama door. Zeker weten. We gaan altijd naar Leopoldsburg, dat is al de richting. Ja, hoor, Tel Exo. Weet je waar Sheila woont? Daar, waar Lisa, weet je nog? De Daar, bos. Ja, naar de bos, ja. Ik ken niet Sheila. Die zijn nu in Greenland. Ik weet het niet of ze terug thuis. Nou, die zijn in Greenland geweest. Niet IJsland. In IJsland geweest. Groenland, dat is koud bij. Nee, IJsland. Dat is wat Trumpelt en Polen. Groenland. Ja, die zijn naar IJsland. IJsland is Grönland. niet zo ver. Niet zo ver. Nee, dat ligt Waarom niet zo ver? wel richting noorden, maar dat ligt in de zee. Ja, je Dat moet is met een de eiland. boot naar daar toe. Maar die Nee, zijn vliegtuig. vliegtuig. Ja, die zijn met de vliegtuig. Dat gaat moeilijk met de boot. Heel Ja, ver. moeilijk. In boot. Dat is ver. Ah. Dat ligt ver van de Noorwegenhof nog. Dat is meer naar Amerika toe zo. Ja? Nee, dat zit boven.
Korter bij dingen. Nee, Amerika. Korter bij Noorwegen, ja. Ja, daar. Niets, ja. Daar kon je de Northern Lake zien. Maar hier kon je ook Northern Lake zien, hier. Soms. Ja, maar je hoeft niet naar Greenland of naar Finland te gaan voor die komt gewoon. Waar is dingen? Lapland, hè? Ze hebben ook niet gezien. Je kan de Northern Lake. En dan heb je Lapland, dat is van boven. Ja, daar kon je Daar normaal is Roger zien. toch geweest. en Maar dan- ze hebben dat niet gezien. Jawel. De Northern Lake niet gezien. Dat is in bedoeling voor naar daar te gaan. Ik denk toch wel Tingnan dat je nyo, Noorderlijk guys, kan oh. zien, hè. Ook in Australië konden ze dat ook zien. Ook in de Filipijnen. Ze noemen dat Aurora. Aurora. Die ligt, ja. Schone namen Mhm. voor de, Ook naam voor een vrouw. voor de Aurora. dingen, voor Dus- de Zuid-Noorderlicht. Ja, mooi hè? Insakto yun talaga ang ano natin guys, yung oras natin pagdating natin doon kasi ilang minutes, 13 minutes, 17 minutes yan, pang premiere lang guys. O tingnan nyo daan nila guys, maganda. Daanan ng bisikleta yun sa kabila guys, doon sa kabila, doon daanan dito din, o daanan ng bisikleta. Special talagang mga bisikleta dito guys, para safe sila sa ano. O tingnan mo, safe ang mga cycler dito guys kasi may special na daanan para sa kanila. O tingin sa kabila guys, may daanan sa mga bisikleta. Tingin sa kabila dito, oh. Yan, daanan yan sa bisikleta. Talagang safe diyan. Safe yung mga cycler dito. Which is what the task that we in Spanje gekookt, dat is bijna af hier. Niks waard. Niks, dat is geen 6 maanden, is die kapot. Ja. Oei mga kanding. En hoeveel vroeg hij daarvoor? 40 euro. Dat is niks waard. Niks ha? May... Kijk mga Dat is- bisikleta, mga en de- cycler. U Bedolten is dat. Bedolten. Wat is U Bedolten? Bedolten, ja. Bedolten. Met goedkoop materiaal en dan Ja. winnen die daar zoveel centen op. Maar de andere heb ik goed gebruikt, ha? De andere, ha? De bruine, maar dat is klein. Dat was heel goed, ha? Sterk genoeg. Wat ik toen gekookt heb, maar die is niet. Is namak en daarna niet De goed. bladeren beginnen op de bomen te komen. Mhm. Ik heb een beetje hoppen, ik heb verkoudheid. Ja, ja, dit is zo. Ik heb- Ik heb dingen, ik heb Mijn snot. oren suizen al de hele dag. Nog altijd. Oh, de hele dag. Nu nog. Na Je hebt toch 700 meter de links over- afslaan. de tweede heb je genomen. Ja, ja. Nog Suizen nemen. aan de oren, Ja, maar je hebt 1 keer niks 3 op de dag. ja. Oh, wow. Je moet niet, Toen je had moet, ik het niet, maar nu is het wel. je moet niet denken dat jij hebt niet meer. Als die niet hebt, dan ik wil niet meer nemen. En dan komt dat Oh. terug. Je moet dat altijd nemen. Je bent daar Na 300 meter links of afslaan niet naar de verslaven. Heerstraat. Je bent zo met de pilletjes. Je kan dat niet zonder. Die zag dan. Ik. Dat verandert soms. Hè. Oh, dat weet ik hè. Dat je niet nemen als je niks wilt. Ik neem zo weinig mogelijk. Oh ja? Ja. En nu als je dat niet neemt, hè, ik krijg erger als je probeert af te Ja, bouwen. leg het maar uit. Dat wordt erger. Jazeker. Nu links afslaan. Je moet dan niet zelf dingen voor je eigen. De dokter zegt 3 keer. Je moet er 3 keer zijn. Niet 2 zelf. keer heeft hij gezegd. Oh, in het begin. Nee, daarna. Tingnan nyo guys. Diyan kami guys. Diyan. Ay. Wala. Je mag maar 30 niet meer rijden.
Dat is een beetje te overdreven. Medyo sakit ulo sa sipon guys. Sipon guys. Sakit ulo ko. Parang masarap matulog. Sarap matulog sa sipon. Sakit ulo ko. Okay, this Iman. Somebody is sitting. Wat? Iemand daarop zitten. En nog een flatspel ook nog. Hier, ja. Het is, Wel 30 per uur flatsen ze hier. dat is Zo. inkomst van de gemeente. Zou dat hier trajectcontrole zijn? Oh. 30 is 30. Uy, may 10 minutes na tayo. O, tingnan nyo guys. Dito 30 lang. Dao. 30 lang. Medyo sakit ulo guys sa sipon. Sipon. Ay, wala na ulo. Skipalan. Allee. What ali? Nou maar. GPS ha? Natalaglag ang Dat is je taklog. trajectcontrole man. En dan nee. Mijn ding is gevallen. En ik zo. Gewoon dus gevallen. Diksel op mijn smeer. Ang taklog ng nus-nus ko guys na nalaglag. Saan ba yun? Die diesel is er gewoon weg, die waters maar een half uur gewaard, diesel. Hij is het 2 uur 10. Waar heb ik het aan gewaard? Met de Water. Filipijnen, ik is het Hoe was het weer? Je hebt dat nog niet geprobeerd en dan is het like water. Daar Was is die dat? zand op te leggen. Ja, mijn diksel is Oh, heb gevallen. je toch in de hand? Hier. Taklog is ng dan nus-nus ko. Diksel van dit. Stinkbaar. Oh, stink ah. May gebruik nog ha? Ik gebruik dat niet. Gebruik dat niet. Waar is de nus-nus? Uy, nanganak ang karniro. Karniro, nanganak. Wat is carnero? Skap. Carnero. Tingnan niya ang daan guys. Maganda. Maliit lang daan guys. Zwarte carnero. Itom. Black. Itom. Itom. Itom na karniro. Itom na carnero. Uy, ang aso hindi ko nakita. Nasa basket. Carnero. Ang aso nasa basket. Tingnan niya siya namulot ng damo. Ay, may nag-jogging We oh. zijn zo aan het lopen. May nag-jogging. Gandang weather, pero lamig lang. Hoeveel graden buiten? 15. Ay, 15. 15 lang sa labas. Ah. Kabayo doon, no? Hector, dito na tayo malapit. Isang gigirap sa Antwerp, gigirap. Na 700 meter rechts afslaan. Hector is 14 graden. Na 300 meter rechts afslaan en dan links. Ala, naar die kant. Ah, oké. We zijn daar geweest. Toen we met ijs op de dingen gekookt. Weet je nog? Op straat. Dadelijk hier naar links. Naar rechts. Nu rechts afslaan en dan Rechts. links. Ah, daar. Weet je nog? En dan daar. Hier aan de ijs. Hier Ja, was daar, ijs. daar, oh, daar. Met daar. de fietsen en Ja, rijdt. ja.
Nu links Weet je nog, afslaan. daar toen we in de AC ko. Hmm. Ja, doon lang. Hier was de Pit ijzer. na tayo, 500 Dat is meters. De ijzer is Dat weg. was toen hier, nee, dat was toen daar. Malapit na tayo, guys. Hmm. 400 meter. Nee. Hier is 90. Na een Wow, 300 meter 90 guys. bereikt u uw bestemming. 90. De bestemming ligt aan de linkerkant. Linkerkant. Aan de linkerkant. Lapit na tayo, guys. Ay, nagsugod na siya magputol ng damo. Gas maar. Mhm. Begin stilletjes, hè. Mhm. Ik ben hier al eens met de fiets geweest, denk ik. Okay, dito na tayo, guys. Daar. Huh? Over here. Ergens here. Daar. Oop. Ik weet het niet. Huh? Hoeveel meter nog? 20 meter. Daar. Ik weet het niet. Moeten we naar daar? Daar, weet je, daar. U bent aangekomen op uw bestemming. De bestemming Oei. ligt aan de linkerkant. Linkerkant. Hier is niks. Niks. Is een zaal, zei die. Oh guys, dumating na tayo, guys. Daar, misschien daar achterin. Daar is met vloggen. Heb je de nummer? Misschien daar. En dan ga je Zo. terug. Ik heb dat Dus, nummer dat is ook geen gegeven. zaal, hè? Nee, dat is een huis. We gaan gewoon terug. Ik ga just bellen. Guys, dumating na tayo. Pero hindi pa namin Is dat aan alam. dat voetbalplein misschien? Misschien? Ja, ik weet het niet. Balik tayo. Ay, daar is wel autos. Misschien daar. Dumating na tayo, guys. Pero mag-out na ako kasi madaming auto dito. Hindi daar. Ay. Where is the sal? Dito na siguro. Hanapin pa natin, guys. Sige, bye-bye. Salamat sa panonood.